Right, welkom bij een nieuwe aflevering van Fatmark Cypher Time. Mijn naam is Conare, present Rafravers, OSnap Graphics en vandaag zijn we te gast bij de Lente Rebel. Ik koester mijn vader, mijn moeder, mijn maten, mijn broeders, mijn zussen, mijn meisje, de roedel. Right, Lente Rebel, stel jezelf kort een keer voor alsjeblieft. We zijn dus de Lente Rebel. Ik ben Samme, MC, komen van Warham. T, a.k.a. T-Loke, a.k.a. Jack de Rapper. Kambier, a.k.a. Knallie, a.k.a. Knalbier, MC uit Leiden, Nederland. Harold, a.k.a. Florik, MC Totdat 8820, what up. En we hebben natuurlijk ook nog Eloquence, producer en MC van Zeebrugge. En we zijn DJ Freddy D van Antwerpen. Dus we zijn met 6 collectief. Yes. Right, hip-hop collectief over heel België en Nederland. Right, speciale mix. Samen met T-Loke, jullie hebben over laatst een EP uitgebracht, Revolutie. Inderdaad. Kun je ons iets meer vertellen over het project? Ja, dat is eigenlijk gekomen. Het was weinig tijd tussen met de baan eigenlijk. En ik en T-Loke hadden blijkbaar tijd over en we beslisten dus voor een CD te maken. En dat is eruit uitgekomen eigenlijk. Je kunt dat vinden in 22 Shop, in Wisselaren. Ook bij ons persoonlijk, dus als je eentje wat inspreekt dus aan. En op Bandcamp komt. En op Bandcamp ook, lenterebel.bandcamp.com. En als jullie collectief zijn, wat kunnen we allemaal verwachten in 2013 van jullie? Ik ben bezig met een 365 dagen freestyle project. Ja, die gasten hier zijn daarop gekomen toen als ze de CD hebben gereleased en we zijn naar Reda Bota. Toen hebben ze gezegd, ja, ze doet dat beter. Ik ben ook bezig met Calerik, met de lichtschrijvers en de nachtwerk. Ja. En nog wat kleine andere projectjes langs de zijkant en met de Lente Rebel natuurlijk. Dus ja, met Lente Rebel zijn we ook van plan voor een CD te maken. Een CD van het collectief eigenlijk, al verschillende nummers van elkaar in een mix eigenlijk. Maar inderdaad, meer er nog niet echt voor, dat zijn we de plan. En solo ben ik bezig met een project ook, een album dat moet uitkomen in oktober, onder Hardcore label. En voor boekings van Lente Rebel zijn we nu ook aangesloten bij Booking Agency van de Hostel. Dus shout-out naar de Hostel en Hardcore. Benieuwd. En waar kunnen we jullie vinden online? Online op Facebook, Lente Rebel, makkelijk te vinden. Voor de rest, Twitter ook, Bandcamp, Twitter. Soundcloud. Ja, Soundcloud. Gewoon Lente Rebel zoeken we binnen het wel. Op YouTube ook. YouTube zeker. Right, check de description voor de links. Exact. Dit voor de cypher gast. Yes, let's cypher. That's a cipher right here. Lente Rebel, dus zie wie dat er klaar staat. Lente Rebel. En zie wie dat er klaar staat. Fatmark Cypher Time, what up? En zie wie dat er klaar staat. 2013, het jaar van veranderingen. Doodgewone bloemenman ziet leven als een Grand Prix. Ronde voor ronde, samen met Sam en Freddy D. Harold, Eloquence en T. Blijven we rocksteady. Oceans 11. Roken veel, zijn een konvooi exceptioneel. Hebben dodelijke hersencellen. Wachten niet op jokertjes, ja woord om te gaan blackjacken. Ben je oud of sterk, dan is het tijd om te checken. Want ik share me ook niet met mijn vrienden. Enkel mijn lijst, geef punten wanneer ze het verdienen. Tik-tak, panagon, noem het 10 met vrienden. Of de 6 lyricale, geniale helderziende. We moeten onze strepen nog komen verdienen. Blokken en discussiëren rondom 10. Het is het Fatmark Cypher collectief. We spitten met z'n allen hier met liefde op de beat. Genoeg niet denken wat je ziet, want dan verwijt je alle blinden. Ontdek de dekmantel van perceptie. Connecteer dus met je ziel, zo ontdek je de ware connectie. Tussen het grote alles en omvattende niets, maar niets gaat zonder strijd. Iedereen let soms gezichtsverlies. Gelijk de genocide in doctrines en multimedia, politie, politiek die de generaties vol een bak met propaganda voorzien. Maar het is een zware strijd, veel van ons zijn maten kwijt. Onlangs zij maakt voor mij de tijd raast in een haast voorbij. Waarom knal je in een zij? Die maak jezelf niet tot de slaaf van de staat in deze hedendaagse maatschappij. Ik keek naar hem en knikte ja, keek hem aan. Ik zei alles komt al in orde maat als we er samen voor gaan. Samen staan we sterker, dus gaan we er samen ook voor gaan. Die rebel op de cijfer, recht op je beeldscherm, we sufferent. En dan komt nog lyrical de lessen spelen, verbal intense geweld. Het is nooit zinloos, flows lekker windroos, anyway the wind blows. Mijn flow kabbelt voor de hoge frequentie en
denk onverstaanbaar voor een hond, maar voor de mens niet. Ik heb vele pretentie, ik wil niet bekend zijn. Op geen wijs mogen doen, is het overal al gewerkt zijn. Of overal relaxed zijn, en me gemaakt chillen. Leeg alle jongens paffen, doe wat de fuck dat we willen. Mijn honger stellen, voor mijn spacey, like Kevin. Ik zeg land op de mannen, noem me maar Apollo 13. Big up Freddy D, T-Lo en Eloquence. Knalbier en samen voor mijn taal, met mijn eerste ruimte, space te nice. Oh je ziet hoe dat we nu zijn, cijfer time de vetmarkt, hier voor te bluffen. En zie wat klaar voor te waar, best tricky. We sproeien nieuwe lente net de maat in je hissie. Ambitie is de draad, ja, het amusement is de missie. En mijn regelmaat hard is waar, that's what the deal is. That's what the feeling is, flown heb te voel. Met dart en mijn ziels in de trouw aan mijn crew. Slash is de naam, want we rotten elke kroeg. We zien niet met de storm, bloeden hard op zoals vroeg. Rebellen staan klaar, we zetten puntjes op de i. Guerrilla tactiek, ze verwachten het niet. En joh, de barsknal, art noem het artillerie. En zelfs een stadje mee naar van ze start, nog pak je dus niet. Ja, wat dat je van is space, zet het in his face. Hey, ik haat de backstabbers, ze betalen nog de prijs. Laat de rappers pakken gameplay, rap is de gateway. We droppen vite fly, like space cake. De lente-rebellen komen verhaaltjes vertellen die dezelfde impact hebben als de Arabische lente. Geen kappende bende of naapende mensen, maar rappers met teksten die iedereen aanzet tot denken. De lente-rebellen komen verhaaltjes vertellen die dezelfde impact hebben als de Arabische lente. Geen kappende bende of naapende mensen, maar rappers met teksten die iedereen aanzet tot denken. 2013, ik zie wie dat Freddy D, what up? Hard horen, the hustle, that's what's up man. Big up. 2013, jaar van veranderingen.